Midden in een weiland bij Almere ligt een scheepswrak. Dat is opgenomen in het project Topsides. Topsides onderzoekt welke processen een bedreiging vormen voor onze ondergrondse monumenten. Nou, je moet je voorstellen dat de Zuiderzee was eigenlijk een soort verkeersplein. En daar werd in het verleden door de mensen optimaal gebruik van gemaakt. Gratis windenergie, een grote plas water en boten. En je krijgt een soort transportlandschap, zou je kunnen zeggen. Het was niet alleen belangrijk voor transport, maar ook natuurlijk een rijke bron van voedsel. Als gevolg van dat drukke scheepvaartverkeer zijn er hier zoveel schepen vergaan. En daarmee is met de aanleg van de Flevopolders is dit meteen het grootste scheepskerkhof op het droge ter wereld. Om degradatie van de ondergrondse monumenten tegen te gaan, worden naast het verrichten van onderzoek enkele monumenten ook echt in de grond beschermd. We zijn hier nu een scheepswrak aan het inkuilen. Dat houdt in dat er dus om het scheepswrak verticaal plastic omheen komt. Met bovenop wordt ook afgedekt met plastic. Om zodoende de waterstand kunstmatig te verhogen. Hier ligt een 16e eeuws waterschip. En een waterschip is een schip wat in het middendeel van zijn schip heeft het wat ze noemen een bun. Dus een afgesloten ruimte. En die afgesloten ruimte heeft gaatjes in de buitenkant van het schip. Om daarmee continu vers water in dat deel te hebben. En dat werd gebruikt om vis mee te vervoeren. Om ze zo in de grond te conserveren is dit een uitermate geschikte manier. Ja. Juist door het grondwater zo ver naar boven te brengen dat hij eronder blijft liggen, dan blijft hij veel beter bewaard. Maar als het grondwater wat meer fluctueert, dan komt het hout droog te liggen. Dan krijg je dus inwerking van schimmels. En daar heb je nu dus veel minder last van. We hebben vondsten gedaan op het schip. Die zijn ook geborgen. En dat is voornamelijk kookgerei, dus een kookpot. Bekleding van een vuurplaats. Wat tegels, waarvan één onder andere met klei, versiering. En dat is dus eigenlijk het gewone goed wat een schipper aan boord had. Het is gewoon een terrein wat gebruikt wordt in agrarisch gebruik. Het is op het moment een paardenwei. En de bedoeling is ook dat het in grasland blijft liggen. Dus dat is eigenlijk zijn bestemming. En het is voor de rest aan de grondeigenaar of de pachter om te besluiten of ze meer aandacht willen hebben voor het scheepswrak.